Charlène. Ik ben Juliette. En wij gaan vandaag van deze handdoeken een leuk beertje knutselen. Wat heb je nodig? Vilt, elastiekjes, lint, schaar, kralen, lijm en natuurlijk een handdoek. Als eerst vouwen we de handdoek puntjes op puntjes. We rollen hem links en rechts naar het midden. Als eerst doe je hem omhoog en dan draai je hem. En dan leg je hem neer. Maar niet helemaal tot het eind. Nu doen we er een elastiek om. Ik maak nu de oren. En om het een beetje wit te laten blijven, doen we er een wit elastiekje omheen. En dan doen we bij de andere oor ook. Ga nu een snoetje knutselen. Vastlijmen. De neus en de oogjes erop vastmaken. De oogjes en de neusjes zitten erop. En nu gaan we het sjaaltje maken. Ik knip een sjaaltje.